Zowel in Nederland als in België heeft de overheid gedragsregels voorgeschreven om de verspreiding van het coronavirus af te remmen. De voorschriften zijn verschillend in Nederland en in België. En Nederlanders die de Belgische grens overgaan, riskeren een fikse boete. Ik vraag me af hoe de grens er nu uitziet. En omdat ik in Westdorpen woon, besluit ik om vanaf hier naar de Zelzaatse grens te fietsen. Aan het eind van de Molenstraat kom ik bij de eerste grensafsluiting en volg de stekkerweg die langs de Belgische grens loopt. Ook bij de volgende zijstraat een paar dranghekken, maar geen bewaking. De hoge boetes zullen de meeste mensen toch wel voldoende afschrikken. Hier moet ik de Traktaatweg oversteken. Even wachten voor een auto. En dan weer verder. Ook hier weer een afsluiting met een waarschuwing en een flinke betonblok. Een boer staat klaar om het zaaigoed in de big bag over het hek op een trekker te laden aan de Nederlandse kant. Via dit trapje kom ik bij het kanaal van Gent naar Terneuzen. Verderop zitten een paar mensen te vissen in het kanaal.